Bij de ploegpresentatie justerjon op Tialf wordt bekend dat Bam Takamier met 4 man naar de Olympische Spelen in Rusland wil. Dat is nogal wat, ja, dat is het ik. Maar goed, het oude hier we 6 Nederlandse titels en dat weegt al wat. En ja, dan kiest er wat voor futter in van die verantwoordelijkheid, maar dat doen we net. Het wordt natuurlijk een hele strijd en het is, als alles heel erg mee zit, is het mogelijk, maar ja, we zijn er nog niet. Jorrit Bergsma wordt zien als een van de kanshebbers op Olympisch goud. Hij had hem zelfs dit seizoen een tal duidelijke doelen gesteld. Voor mij is echt belangrijk de 4 van het 10 kilometer. Dat is voor mij het belangrijkste. En de teamachtervolging komt erna. En ja, als ze me kunnen broeken, dan laten ze hun mee jaren. En als ze genoeg hebben aan de ploeg die ze nu hebben, dan moet ze het helemaal mee doen. De BAM-ploeg loopt altijd zijn eigen plan. En daarachter steekt de logica van coach Jillert Anema. De kist heel goed lieke hutrieders van hier. Langzaam ben je net erin. Sochi voor en Sochi nee. Maar wat had het dit hier aangeet in Ljouwert? Ik ben als marathonschaatser begonnen en ik had ook echt, als het mijn droom was, hadden de Elfsteden toch rijden. En eigenlijk was nooit de droom de Olympische Spelen halen. Dus dat geeft ook wel aan. Kijk, ja, mijn hart ligt toch echt bij het marathonschaatsen. En als dan naar het natuurreis komt, dan wil je er gewoon bij zijn. En stel dat mooi die Sochi rijden en het zo gelijk werden, dan ben je toch net in Rusland of in? Nee, zeker niet hoor. Nee, dat is gewoon, ja, de Elfsteden, daar heb je altijd, daar altijd van gedroomd. Dus dan blijkt mooi hier.